Ze moest bijvoorbeeld slapen in een koude kelder. Ze kreeg een warme of een te koude douche. Ze kreeg nauwelijks te eten en te drinken. Ze was dus flink ondervoed. Ze moest zelfs haar eigen urine drinken omdat ze nog in bed plaste. En ze werd regelmatig geschopt en geslagen en ook uitgescholden. En justitie noemde dat zowel fysieke als geestelijke mishandeling waar zij dus aan is blootgesteld. Ja, gruwelijke feiten. Hoe reageerden de verdachten op de beschuldigingen? Ja, de vrouwelijke verdachte, dat is de stiefmoeder van het kind. Die was vandaag aanwezig, maar ze zei eigenlijk niet heel erg veel. Ze legde vooral de schuld bij haar Duitse partner. Nou, die Duitse partner was niet aanwezig. Die was te bang om naar Nederland te komen, zo zei de advocaat. En ook hij legt de schuld eigenlijk bij de ander. Dus je kunt wel zeggen dat ze naar elkaar wijzen en dat ze hun eigen aandeel zo klein mogelijk houden. Ja, zij is nu 12 jaar oud. Hoe gaat het nu met haar? Ja, dat vroeg ik aan advocaat Phil Bonen. Zij staat haar bij. Ze is inderdaad nu 12 jaar, zit in een Duits pleeggezin. En dit zei Bonen over het slachtoffer. Ze is onlangs nog een keer onderzocht door een arts. Lichamelijk gaat het goed. Ze heeft geen blijvend letsel. Psychisch heeft ze een flinke klap gekregen. Is ook wel vastgesteld door een kinderpsycholoog. En die behandeling moet eigenlijk nog starten en dat zal een hele tijd duren.